Pak je koffers maar in, want we gaan op reis. Avontuur in de klas, je wist niet dat het er was. Samen gaan we op zoek, waar ligt jouw talent? Word je soms muzikant of politieagent? En door de uren die we reizen, komen wij zoveel te weten. Wow, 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 wow. De piramide maakt je happy, geeft je vriendschap, neemt je mee op reis. De piramide maakt je wereldwijs. Heb je wel eens gehoord van een brede school? Dat is meer dan normaal, cultuur en sport is er ook. Elke dag, elke week is voor ons een feest. Samen werken we door aan onze toekomst. En door de uren die we reizen, komen wij zoveel te weten. Wow, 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 wow. De piramide maakt je happy, geeft je vriendschap, neemt je mee op reis. De piramide maakt je wereldwijs. De piramide maakt je happy, geeft je vriendschap, neemt je mee op reis. De piramide maakt je wereldwijs. Soms snap je al die sommen niet en had je liever meer verdiend. Een negentje in plaats van 6. Je doet toch niet voor niks je best. Maar wie fouten maakt, die leert een hoop. Dat leren wij hier ook op school. Wow, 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 wow. De piramide maakt je happy, geeft je vriendschap, neemt je mee op reis. De piramide maakt je wereldwijs.